Het zal wel heel mooi zijn, maar ik maak me daar niet zo druk om. Oh, nee? Nee, ik wist het ook niet. Maar dankjewel voor de informatie. Dan, Bij deze. Ik vind het prachtig. Geweldig. Hartstikke leuk dat je hem sjoggen naar je vlog. En ik haak geweldig nice. Want meestal hier is waarom? Uw nationale grutskens. De koning van de grijden. De Skries. De Skries is waarom heen het land. Ja, zeker. Wat is de Skries, heel eerlijk gezegd? Wat is er aan de hand? De Skries is waarom in het land. Oh. Nou, mooi. De grutto is dat dan? Ja, de Grutto, ja. Ja, Zo? Dat is mooi. Ja. Wat zei je? Crisis? De Skries. Kries, mooi. De wat? De Skries. De Skries? Kiffie. Oh, de kiwi. Ja, joh, ik ben niet zo vriend. Mijn moeder, haar ouders zijn Fries. Ik kan het wel verstaan. Maar Skries weet ik niet wat het is. Ja, dat is wel een mooie beest, toch? En weet je wat voor voel dat is? Nee. Maar gewoon de vorm en zo. En dan gewoon... De textuur. Ja. Die goede vriend, de Grutto is waarom hij. Binnen het filmpje. Hey. Die goede vriend, jongen, de Grutto. Rust, binnen het filmpje. Die waarom hij. Kast weer op een kamer in bij. De film. Kabel op. Die maat. Die medevoer. Nou, dat is goed. Oh, ja, ja. Oeh. Ja, ik kan dan net schreeuwen, nou. Dan schreeuwen dat mij ik net naar, dus... Die ook een Skries nijd, hoor. Nee. Gewoon niet de makkelijkste geloeren van misschien. Ja, ik heb het nog nooit geprobeerd. Nee, hè? Nou, misschien kom je dan mee te bezitten. Skries! Geweldig. Zo. Vroeger, de jerste vogels. Hier is gewoon het laan in. Dan roest de rug op een nest af. Toen rovers die aan. En hebben we een oors. Maar ja, wat een gedoog. Zijn werkkessen gewoon online volgen. Ja, ja. Massamachine. Hier zit ze al, hè. Er zit zelfs in het wetreren. En dan kan je krijg wat verder zien dan in eigen horizon. Zo zit er Big Leaks en Skries boven Noorwegen. En dan ook nog een naam, dat is leuk, machine. Hoe heet deze Skries dan? Dit is Skries Norsleef. Sariljas. Helma. Elia. Zar. Annemiek. Skries Annemiek, natuurlijk. En zo had ik toch even verteld van Skries Marcelina. Die is gewoon 3000 kilometer naar Antarctica te vliegen. Hier, die zit hier aan het jaren. In sneeuw. Tja. Die Richard. In Rietjerk zit dus een van de zendere Skriezen met de prachtige namen E188 174 222. Zoek op Fiene, hè? Dan zit ik even zo. Ik ga het statiefhak in de hand. Ik ren nog even naar de auto. We zijn nu hier, zo. Hier ben we. En zo daar. Oh, hier had ik meer of meer op uit. Ja, dat is dus het veld. Maar ja, je hebt het al, maar deze lens die ik er nou op ha, is het heel dreig ziekje. Nou, succes met het zien van de Skries. Daarom haak ik. Woe! Hey! Wow. Ja, nou is nou even wachten op de man, de legend, de myth, de beste natuurfotograaf die Friesland te bieden had. Ja, dat is vanzelfs natuurfotograaf Marcel van Kammen. Onder oren winnaar van het zilveren Elzepropke. Ja, zo, dat toen ik ding had, dan kan ik een dag blowen. En waar had ik rusten? Nou joh, laat maar even naar de kant gaan. Ik gewoon nog waar ik rusten had. En hij is zo blij dat de maaitijd weer begonnen is. Nou kun je lekker bij de wilde natuur in. Achter de vogels al. Ja, ze komen net achter me jongen, dus dat is heel mooi zomaar. We herinneren die er even jaren zoiets in dat... in dat gas. Die eind, dan pak je ballen, hè, dan komen ze op die oor. Ja. Die Skries, nou, daar heb ik een methode voor. Jermkes gooien. Jermkes? Dat iets hè? Ja. Dan is het tijd om in eigen lijn de lange lens erop te schroeven. Ja, dat is een Skries. Dat is ook een Skries. Daar haak je op een korrel. Oh ja. Oh, bliksem, die haak je niet voor, joh. Hey. Leuk. Heet u een Skries? Moet hij met de zender? Ja, ja. Maar ik moet wel Skries in beeld gooien. Ah. Ik dacht er helemaal niet in. Maar goed, nog had ik dat beest, maar dat rugzakje nog net jongen. Ja, dat heb ik serieus maar een zakje. Dat weet ik eigenlijk wel te doen eigenlijk. Ja, wel een pasbode. Gewoon een pasbode inderdaad, dat fietst er. Ah. Maar gelukkig wist Marcel een wol te vangen. De zendere Skries. Oké, het is van een perilien, maar klaar. Was nou nog meer weten over bioverskaat, oer Skriezen, ga naar biodiversiteit.frl.
Ze hebben binnenkort ook een heel mooi festival op 13 maai. Dat heet Broed. Daar kun je van alles leren, proeven, harkje. Heel leuk om bij de band heen te gaan, denk ik. Nou, vond je nog een leuk filmpje? Dan doe hem heen. Was meer zien. Abonneer je dan op de Frieske Vloggen. Geweldig.